De spanning voor de Frieske derby rint op. De trainingen van SC Cambuur en Heerenveen binnen druk bezocht door fans. Morgen spelen de beide clubs Tjinokoor in het Cambuurstadion. De Cambuur-supporters hebben er alle vertrouwen in. Geen makje, maar ik denk Cambuur thuis moet 3 punten zijn. We staan aanhang. Met de aanhanger achter, ja zeker. Het is een thuiswedstrijd, dus de 3 punten binnen in de boezem. Nou, natuurlijk winnen natuurlijk, hè. Ja, dat is helemaal zo. We moeten gewoon niet winnen. Dat is gewoon zo. We moeten niet achterblijven, hè. Zeker zin in. 3 punten morgen. In september speelden de ploegen Ekkeltjenokoor. Doe woen Heerenveen in eigen stadion met 2-1. Dat resultaat willen de Veen-fans wel wersjen. Ik hoop natuurlijk wel dat Heerenveen wint. Maar ik denk dat het een beetje een mooie beleving te maken heeft. Ik denk dat er bij Cambuur iets meer beleving in zit dan bij Heerenveen. Nou, ik hoop morgen op een prachtig spektakel. Ik ga sowieso uit van de winning. En ik zit er net zo bang in dat we daar punten laten. Ik hoop dat Van Basten zo goed op scherp zet. En ik verwacht je 0-2, 0-3, dus dat komt al goed. Ook de Lietse supporters binnen bloedfanatiek. 4-0 voor Cambuur. Hoop het echt. Ik heb scheid aan DKV. Ik denk dat Heerenveen gaat winnen. Ik hoor net zo van Cambuur. En de binnenhoese rival, dus ik hoop dat Heerenveen ook gaat winnen. De wedstrijd is morgen van 11:00 live te volgen op Omroep Friesland Radio. Om 6 uur is er een extra editie van Joert, maar reacties.